Hey Jaring, hoe zit dat nou met die hartslag? Nou, belangrijk bij het hutrennen is die rusthartslag en die maximale hartslag. Die beide hartslagen zijn van belang. En hoe mis dat nou? Ja, het kan eigenlijk op het handigste manier is om het bij de pols te doen. En zien als die hartslag vierlijk is, hè, met de toemel erop. Ja, daar viel ik hem dus net. Nee, dat is wel eens vaker zo. Als dat dan net goed viel, probeer je hem in die nekken. 2 vingers. Oh ja. En dan is hem een jonken. En dan haast de hartslag. En hoe meet ik dat nou? Nou, trots 50 seconden vast te houden, dan keer 4 te doen. Als het aantal hartslagen per minuut, zowel in de rust als in de maximale hartslag, in de inspanning. En op die manier kun je het dan meten, die hartslag. Ja, en dat dat nou goed is of net, dat gaan we even op simmerenfriesland.nl zetten. Want er zit een hele ingewikkelde berekening op vast. En als dan met het uitluisterjaring echt, dan ben ik de 3 kwijt. Dus check simmerenfriesland.nl, want daar zit alles op.